Ja! En we kunnen allemaal aan Sunset's vlog meedoen. We hebben zoveel talent in huis hier in het House of Surprises. Moeten we gebruik van maken. Hey! Oeh, zwembadservice. Bedankt, Neon Kitty. Hoorde ik je net Neon Kitty roepen? Je bent toch niet van plan om haar mee te nemen naar New Fab City? Nee. Daar ben je, mijn knuffeltje. Ze weken de andere meisjes zullen het niet begrijpen, maar je gaat, mijn schatje. Je moet kalm blijven. Ik weet het. Even kijken hoe het met mijn lieve meisje gaat. Oh, nee. Wat is er, Neonlicious? Niets. Ik kan alleen mijn waterproof baret niet vinden. Voor dat onvoorspelbare weer in New Fab City. Baret. Waar ben je? Kleine hagen, schattige poesvormige baret. Neonlicious, rustig. Je hebt nu geen waterproof baret nodig. Maar ik kan nu wel een waterproof tijdschrift gebruiken. Neon Kitty. Neonlicious. Heb je Neon Kitty meegenomen? Ja. Waarom? Ik wist dat dit zou gebeuren. Die kiddypoes had geen toestemming om op te stijgen. Ik weet dat jullie het niet snappen, maar ik ben een beetje bang voor dat hele modelwerk. Ik ben het niet gewend om voor veel mensen te staan. En ik dacht dat, als Neon Kitty bij me was, door haar in de buurt te hebben, voel ik me altijd beter. Woehoe! Kom op! Ja! Yes. Heel goed, Neonlicious. Je bent zo klaar om te strutten. Dat klopt. We zetten de kat in de catwalk. Daar gaan we. Van jou, jou, jou en jou om jullie op jullie allerschattigste gedragen. Begrepen? Driemaal boba thee, alsjeblieft. En wat quality time met de katjes. Ah. Geen muntjes, geen katjes. Hé, ik weet het. Laten we zusjesdag beginnen met pogo springen. Op hakken. Klinkt leuk en modieus. Maar, wat als we... eerst met Neon Kitty spelen. Tuurlijk. Je weet dat ik van poesjes hou. Pak het, Neon Kitty. Ik weet hoe je dit heel leuk kan maken. Meer speelgoed, meer plezier. Ja, maar je weet dat Neon Kitty een beetje... een bange kat is. Oh, dit is fijn. Miauw!